kanila. Abi, play. Ready? Let's go! Joseph! What? Kaiki! Kaki! Red! Kaiki, kay kanila. Yosam! Ito, Gabriel. Ze komen zo'n bloes op. Abi! Kaiki! Hoe jij er toe was? Wat jij de Livia naar gebouwd? Kom nou. Dit is allemaal. Ah? Dit is allemaal. Gewoon is een zo blauw. Wacht, dan moet je aan de toren. Papa. Ja, mooi dan allemaal. Dit is allemaal. Het wordt jou niet knap. En hij lukt je. Wat heb je gedaan? Yeah, you can go use mine in the house. Mami, Kaiki. No, we didn't. Mommy made her shop. Look, Mami, Kaiki. Yeah, you can use Mine was white. mine. Was different. No, that was my airplane. Mine is even yellow tomorrow. Even yellow black. Mami, Kaiki zo. Kijk hoe ver gaan die Wat rivier. was in die? Wat is in gemoeid? Wat is in een kerk? Hé, mooi. Helemaal.